Waar bent u van? Wij zijn Zwarte Pieten. Ja, maar van? Zwarte Pieten. Wij komen hier vandaag pepernoten uitdelen. We komen niet om te demonstreren of iets. We willen ook om 2 uur alweer weg zijn. We willen gewoon pepernoten uitdelen. Ja, maar dat gaat vanuit de organisatie Pegida. Ja, en? Dat maakt toch niet uit? Nee, maar dat vroeg ik toch? Nee, maar dat maakt ook niet uit. Dus gewoon, wij zeggen gewoon, we gaan tot 2 uur. Daarna hebben de Vriezen opgeroepen om het centrum leeg te laten. Prima, daar doen we graag aan mee. Maar tot 2 uur willen we graag pepernoten uitdelen. En wanneer dat niet eens kan, ik heb het net al uitgelegd, dat is meten met 2 maten. Oké, dat hebben we niet gehoord, zeg maar. Ja. Wij zijn van Omroep Friesland. Oké. Pegida, waarom nu en waarom hier? Wij demonstreren als Zwarte Piet al sinds verleden jaar. En we komen elke keer weer. Wij doen dat ook gewoon ludiek. Wij gaan er niet heen naar die locatie of iets dergelijks. We willen gewoon in het centrum pepernoten uitdelen aan de kindertjes. We zijn ook door allemaal kindertjes al hartelijk ontvangen. Leuk, Zwarte Piet is er. En meer is het niet en om 2 uur zijn we weg. Okay. En Pegida, om even duidelijk te hebben, waar staat dat voor? Jullie zijn tegen de islam? Tegen de islamisering. Wij zijn patriotische Europeërs, zoals men dat dan zegt. Wij staan voor onze cultuur en tradities. Tegen vluchtelingen opnemen? Nee, dat zegt u helemaal verkeerd. Daarom, we zijn niet tegen vluchtelingen opnemen. We moeten het verschil maken tussen vluchtelingen, asielzoekers en afgewezen vluchtelingen of asielzoekers. En wanneer mensen hulp nodig hebben, hebben we altijd al gezegd, dan moet je deze mensen in eerste instantie helpen. Alleen wanneer mensen zijn afgewezen, dan moet je ze ook het land uitzetten. En niet zoals nu, dat je ze panden laat kraken of weet ik iets dergelijks en op kosten van de belastingbetaler verder het eten geven van dat soort dingetjes. En wat heeft dat dan te maken met Zwarte Piet, al of niet? Ik heb net gezegd, patriotische Europeërs staan voor onze cultuur ook. Wij zeggen ook, dit hoort erbij. En wanneer hier mensen heen komen, graag. Iedereen is welkom wanneer ze dat zo graag willen en zich maar wel aanpassen aan onze cultuur. En daar hoort Zwarte Piet bij. Waarom eigenlijk? Dit kleine groepje, Zielepieten. Ik kan het u heel makkelijk uitleggen. Ik heb deze week al een paar keer gedaan. Ik ben in Auschwitz en in Buchenwald geweest. Ik heb daar gezien wat de mensen hebben geleden in de Tweede Wereldoorlog in dit soort kampen. 75 jaar later nu verwijt ik de Duitsers niks meer. Ik ga niet op het strand morgen staan wanneer de Duitsers daar liggen op Scheveningen en Zandvoort en lopen weg jullie Duitsers. Deze mensen hebben 300-400 jaar geleden overgrootvaders hebben waarschijnlijk iets meegemaakt, zeggen ze. En deze mensen zeggen daar vandaag nog onder te lijden. Dat is onzin. Laten we een normale discussie met elkaar gaan voeren over iets. En wanneer je iets wil veranderen, doe dat langzaam. Maar het mensen op proberen te dringen, dat kan niet. En daardoor krijg je steeds meer haat tussen deze groepen. Mensen die iets opdringen, mensen die ook geholpen worden. 180 kilometer met politiebegeleiding. Wanneer ik naar een demonstratie ga, mag ik blij zijn wanneer ik er levend aankom, meneer. En ook weer levend thuis kom. Oké, maar dat was niet meer de vraag. Nee, maar dat is het wel. Dat is natuurlijk wel het probleem. Wij maken hier onderscheid tussen de groepen. Deze mensen krijgen een ontzettend podium op de media. Overal worden ze uitgenodigd. En de andere partij krijgt geen podium, maar wordt lachwekkend neergezet. Nou ja, maar goed, jullie eisen natuurlijk nu ook een podium. En toch, je bent... U geeft mij toch dat podium? Dat ik wil gewoon de stad in. Wanneer we hier gewoon, net zoals met elke demonstratie... Ja, maar jullie zijn hier niet voor niks. Op dit moment, op dit tijdstip, omdat er een demonstratie is tegen zwart. Wanneer de politie dezelfde rechten had gegeven als andere demonstranten had gegeven, waren wij nu gewoon het centrum ingelopen. Nou, dan hadden die demonstranten hier met de intocht gestaan. Dan hadden die demonstranten hier met de intocht niet gedaan. Ik heb toch niks met een blokkade op de snelweg te maken. Bij mij lag een bom op de Stopra. Wat doen jullie daar eigenlijk van? Maar bij mij lag een bom. Heeft u daar ook over? Een bom bij een demonstratie is toch nog heel wat anders dan een paar autootjes die op de snelweg blokkeren. Ik vind een bom wel heel wat erger om een demonstratie. Vraag ik dus, stonden jullie achter de actie om de A7 te blokkeren? Iedereen heeft het recht om te demonstreren. Dat zeggen wij sowieso. Waar wij blij mee zijn, dat die discussie nu eens een keer open gaat over het demonstratierecht, omdat deze zogenaamde slachtoffertjes een keer de dupe ervan waren. Wanneer wij de dupe ervan zijn, hoor ik niemand. Daar gaat het om. Nu is die discussie opengemaakt over een paar auto's die op de snelweg hebben gestaan, wat vrij ongevaarlijk was. Bij een bom, dat een demonstratie door een bom niet mogelijk is, dat er heel vaak demonstraties verhinderd worden of verboden worden van ons, daar hoor ik niemand over. Ik hoorde u het argument gebruiken dat zij krijgen alle aandacht en de argumenten worden steeds harder. Maar door jullie actie hier nu, dan is het olie op vuur. Zwarte Piet loopt toch al hoeveel jaar in? Ja, dan is er deze weer Zwarte Piet die altijd hier loopt. Hoeveel Zwarte Piet loopt hier al jaren? Wie maakt daar sinds kort een probleem van? U en ik? Ik niet. Maar jullie zijn hier niet voor niks nu op dit tijdstip op deze locatie. Anders had je ook in Leeuwarden kunnen staan. Sinterklaastijd, daar hoort Zwarte Piet bij. En wanneer er een paar zielepoten hebben ze... Zielepieten was het. Nou, zielepieten, zielepoten. Ze hebben 50 weken in het jaar, kunnen ze zeiken wat ze willen overal. Maar laat in de Sinterklaastijd gewoon Zwarte Piet, Zwarte Piet. En wanneer je het daar niet mee eens bent, dan ga je weer ergens anders heen. Ik zeg bye bye, maar daar zitten we toch niet op te wachten. Wat gaan jullie nu doen?
Ik wil gewoon ergens kunnen. Ik wil niet demonstreren, dus ik ga daar niet in een vakje staan. Ik wil gewoon pepernoten kunnen uitdelen in de stad. En dat is toch te belachelijk voor woorden dat dat niet kan. Nou, ik wil wel een paar pepernoten. Ja, nou, maar dat is toch te gek voor woorden dat dat niet kan. Dat je geen eens pepernoten mag uitdelen. Vindt u het zelf niet belachelijk? Nou, weet ik niet, want mijn mening doet er niet toe. Nee, nou dat...